We hebben hier de compostdag. En dat betekent eigenlijk dat die mensen beleren en wij het goed skiën van het GFT-afval. Dat we elke keer doen we deze actie en dan delen we gratis compost uit aan de mensen. Goeie, ik ga de koffie correct op. Het is een beetje te let, joh, maar wij wat compost ophalen. Dus wij genieten hem lekker van de dag, centjes er al bij en mooi wat compost naast op de tuin hellen. Mooi camp naar krijgen, toch? Er komen altijd beelden mensen op af. Ja, 3 locaties waar we het compost uitdelen. En hier in Dokkum is een grootste locatie, hebben we het grootste aantal compost besteld. Hier in Dokkum hebben we 144 ton te lezen. En in de hele gemeente hebben we 240 ton besteld. En dat gaat dan al hierop? Ja, dat denk ik wel. Het is wel op is op, dus de mensen moeten wel gauw komen als ze nog wat compost willen hebben. Maar dat gaat meestal wel op, ja.